De onrust begon in de nacht van vreed op sneeuw doet er bij de ijsbaan een grote vechtpartij ontstiert tussen de jongerijen. Daarbij is ier minderjarigen stutsen. 8 vertochten binnen onhouden van waar 3 minderjarigen. Die komen net alleen uit heel Friesland waaien, maar echt van buiten de provincie. Nou ja, het is natuurlijk een hele ingrijpende gebeurtenis die plakvoen het oranje weekend in Noord-Burgum. Wij binnen als gemeente in goed onderling overleg met de politie vooral nog rochten op het herstel van de rest en het gevoel van veiligheid in het dorp. Na een oproep op Facebook samelt Sneuntejoen om 10 uur hinnen een grote groep mensen haar bij het plak van de stekpartij en bij het huis werd de onhoudingen verrochten binnen. Dit als een reactie op het stekincident. Er werd vuurwerk afstutsen, ruiten vernield en juster wordt er ik nog een fiets naar binnen smieten. Via het dorpsbelang hebben wij contact en proberen wij dus een beeld te krijgen van wat er op dit tijd in het dorp leeft en hoe wij daar als een gemeente bij helpen kunnen. Dus wij polsen eigenlijk wat het verlet in het dorp op dit tijd is. Ik ga mij enkele buurtbewoners sprutsen, maar die willen jou net reageren voor de camera. Ze zeggen dat hier al lange problemen spelen en dat er vaker sprake is van oerlast. Ze binnen schrokken van deze situatie en meid ze haar zwagen over haar veiligens. Nou, ik zoek in het vaste plak hoeveel er begrip is voor de emotie die er speelt. Hoe ik toch vooral de inwoners mooi aan om kalm te blijven, dus de rest te bewaren.